Hallo, wir sind träg. Dass immer jeder Mal denkt, wat nächstes Mal kommt. Nu haben wir ein paar wieder von der Geschichte. Das geht bloß wieder hier mit dieser. En het laatste Mal hat uns al verteld wat van de diepe ervaringen du dort mögst bei einer Mission. Es ist mal gesagt, hast man nicht wie was, dass du nach den Event wirst gekommen, aber dann wird viel Dinge in dein Leben nicht geändert haben. Nochmal am deepere Weg als jemals. Es ist von dort der große Unterschied, als sie was für dein Leben. Und da hast du dann eine Erfahrung mit Gott, wo du eine Heilung belebst am Körper und wo du Gott sein Geist, Heiliger Geist, später kennenlernst auf einem persönlichen Weg. Und ich höre ich wirklich mit, was sagst du wieder, wir sind neugierig dort auch, da uns noch mehr vertellen. Ja, und dat vijfmaal dan rede ik ervan dat ik zo nieuwsgierig geworden ben wegen des een man wat een predigt had van het Tafel met den Heiligen Geist. En dat had me zo nieuwsgierig gemerkt dat ik mijn Bibel zo studieren deed. Ik las de ganz Teil van Anfang tot eind en deed alle Versen wat van Heiligen Geist reden, wat van het Tafel van den Heiligen Geist reden en al dat. Ik studeerde mir dat nu. Ik was plus immer nieuwsgierig en ik deed nog eenmaal wat ik diesen Lorenz had aangevonden in vroeg een beetje wat op mijn deed en hij heeft me veel dingen erklärt. En ik kreeg plus een groot verlangen en ik bete God en ik zei, ik wil dit gaan. Ik wil dit Tafel met den Heiligen Geist gaan. Wegen zijn woord, dat zeg ik ons klar, Jezus zei te zijn jingen, goed niet weg van Jeruzalem, wat je worden de kracht van den Heiligen Geest. Want de Heilige Geest, wat ever je komen, dan word je kracht gereden en je wordt mijn zij zijn. En ik bid God, ik zeg, ik wil deze Tafel met den Heiligen Geest, daar wil ik gaan. En mij voelt ik zo dat verlangen, dat was in mij, Amadala, je mag ik studeren daar. Ik had gerade het verlangen dat ik dit wil beleven. En ik weet ook nog dat we een zondag zo oeves. Ik kon bloos geen aansluiten. Ik had het in mijn gedanken. Ik wil den Heiligen Geest. Ik wil dat weten wat op mijn Tafel met den Heiligen Geest. En ik kon niet aansluiten. Ik draaide me van de ene zijde naar de andere en probeerde te sluiten. En had dit in mijn kop aan. En ik kon bloos geen. Schließlich, ik zei te mijn vriend, ik wil in een andere stoel dan gaan. We hadden een andere stoel met een badebaan. Ik wil me doorleggen, want ik kon bloos niet sluiten. En ik dacht dat. Ik ging daarna en de stoel aan, ik weer alleen, ik maakte worship music aan en ik bed door. En ik zei te God, ik wil dit gaan leren. Want dat van de eerste dag nog jährlich is voor ons, ik wil dat gaan. En dan kwam de Heilige Geest door in de stoel en ik had zo'n bijzondere ervaring wat er weer. Ik had het de dienst ben en ik kon het niet correct explainen wat er aangaan deed. Maar bij mij voelt zich dat zo als van alles wat in mij aankomt deed. In mijn körper. En dat weer zo makkelijk en mijn kittel dat ik moest opvangen te lachen. En mij voelt zich dat zo als van het wat op één vinger staat in het tuin, wat op één in het tuin. En dat weer zo gruwelijk zo makkelijk. En ik wist dat dit is krijg waar ik aan gebed had. Dit is de Tafel met den Heiligen Geest. Ik vond God aan te loven en te prijzen. En door passiert een groot wonder. Dat je het niet te explainen, maar ik vond aan in tongen te beden. Ik had zo'n fijne ervaring door dat we als van mijn Geest, met God zijn Geest in gemeenschap weer. En ik wens me van dat never wordt ever gaan. Dat weer zo'n herrlicher Moment door en ik wens me van dat helemaal wordt ever gaan. Es ist ein himmlischer Moment, wie wo Gott auf einmal mit dem Götter Geist, mit dem Heiligen Geist so dicht bietet, dass es einfach ganz dicht ist. Ja, en dat weer zo interessant. Ik weet niet hoe lang dat is aangegaan, dat we daarna, hoe lang dat gevoel bleven. Dat weet ik niet hoe lang dat je was. Maar met eenmaal hastig weer het even. Dan weer alles normaal. Ik kon weer normaal beden, ik kon normaal vertalen en alles. Maar één ding wat anders weer, we zijn een grote vrede in mij. Dat ik kon meest niet wachten, maar dat is maar dag waar mijn familie dat vertalen. En ik denk ook dat mijn familie dat vertalen. Ik vertaal mensen wat ik had van de ervaring gehad. Vele mensen, dat werd het zeer interessant. Vele dachten zo, ik zijn vielleicht even geschoten. Ik weet niet wat die alles gedacht hebben, maar ik kon niet stil zijn daarvan. En wat ik aanwoord, dat wat een zeer grote onderscheid gemerkt had. Ik deed het predigen. We waren diakon in de kerk. En ik weer op de predigerles. Ik deed in verschillende kerken predigen. En ik had allemaal angst te predigen. Voor eindels me ging dat schijn, maar ik wuch mir het meest niet. En dat is dicht dat bijzonder kwam. Ik had allemaal een beetje angst. En besonders in de kerk, want dat is dat laatste leid zijn, dat nu weer iemand opkomt, dan had ik een angst in mij.
En nu wat ik deze ervaring gehad had, dat we van zondag tot maandag danach, den tijd wat het passeren daar, en dan te zondag weer me noemen door dat ik wil predigen in de kerk. En ik had zo'n vrede toe. En ik moet een boodschap vooruit van de Heilige Geest. Van mijn ervaring, ik had deze boodschap vooruit gemerkt. En ik had allemaal mijn boodschappen ganz abgeschreven. Ik had een boek allemaal ganz abgeschreven. En ik predigen daar, dan los ik graag mijn boodschap even. En dat was zondag zo interessant. Ik had een vrede toe. Ik ging hing er in het pulpit toe. Ik had geen angst. En ik vond aan te predigen. En ik was dat aan. Ik broek me gleich op mijn notas houden. Nu deed Dat het kwam van vanzelfs. uiten hoort. En ik kon dat was voor mij zo'n grote cambio, wat ik toen beleefd had. En Weet es, wenn eine Maschine nicht mehr und Schmerz dreht. Nu dreht die Maschine met Schmerz. nu draait het plus zo leicht alle en mij ging het zo schijn. En dat dingen aan dat een arm in mijn leven. En een ding wat de arm anderen deed, ik vond aan tijdens morgens op te staan. Ik wil meer gemeenschap hebben met God. Dus deze tijd, we hadden dan de business, ik had een deel arbeiden, we waren druk. En ik deed bloos, ik zei de arbeiden wat ze alle zullen doen. En ik ging terug in deze stufen, waar ik deze ervaring gehad had. Toen had ik een Bibelband en ik loste, ik weer met God in gemeenschap. Ik leef voor een week wat ik meestens wil doen, als ik wil doen in deze gemeenschap zijn. Want dat had mijn hart omgeändert, dat had mijn ganz omgeändert. Mijn leven weer bloos zo zeer omgeändert van deze ervaring wat ik toen gemerkt had. En dat is immer zu viel. Wenn Gott ab so einen Mensch anschiet, der ist sein Geist, und da ist so eine Ändernis passiert an der Person, und einer kann noch mehr sein. Wir sind alle so, wir sind auf verschiedene Wege von Gott angeschiert. Und dann auf einmal ist es, wenn er was ändert, und so ich sehe, dann dreht ein Mutter auf einmal Match mehr und steht daran. Und dann drei Dinge, das kommt alle von selbst, so still sitzt, wegen Predigen alles. Ja, en het andere ding is, de Heilige Geest die vangt aan mij dingen te openbaren. Dingen wat mij zeer interessant werden. Ik vang dan aan, am tijdens morgens opstaan, dat ik 4 en 2 Stunden, eins bij 3 Stunden morgens tijd had om met God in gemeenschap zijn. En ik had het vandaan, ik had het nog helemaal aangehouden. Ik had nog gewoonlijk am tijdens opstaan, dat ik eerst morgens een paar Stunden kon hebben, om entweder God zijn woord lezen, beten, er een boodschap horen, er wat immer. En dort passieren einmal interessante dingen. En ik wil leggen die een van die dingen wat ganz am Anfang passieren, wat mij zeer interessant wordt, wat de Heilige Geest doet. Dat we ook tijdens morgens en ik weer im gebed, dan geeft de Heilige Geest mij aan, ik zal een persoon 10.000 peso brengen, te die tijd. Oh so. En ik was krijg, wonen persoon, woede persoon weer en alles, en ik verspreek had, ik wil dat doen. 10.000 peso pas Jeruzalem geven, dat is een beetje, dat een beetje wij aan de fub. Maar ik had het verspreken en ik deed. Ik voerde gaan hier im corridor een geschaaf. Toen voer ik gaan, de man wat ik zal 10.000 peso geven, ik wist het zo klaar. Ik wist dat plus nee, dat kwam van God en ik deed dat. En dan ga ik door dat geschaaf nemen en er zijn nog meer mensen bij. En dat is wat ik dat geld zal geven, die door mensen bedoelen. En ik wil me dat niet verder mensen dat te doen, dat ik den over dat geld geven wil. Dat we een vreemde denk, een frisse experientie, wat ik wil meer aan wat hij. Wo wirst du das dann angehen, nicht? En ik ging door een geschaaf, een beetje raam, wat de andere mensen buiten weer. En dan zei ik dat een man, ik zei, ik breng die hier 10.000 peso. Nou, voor wat? Ik wil mir dat meest niet te zeggen, maar ik dacht, ik moet hier bloos met de waarheid vandaag komen. Ik zei, weet je wat? Van deze morgens ik beten, dan geeft God mij aan, ik zal die 10.000 peso brengen. Ik weet niet voor wat. Plus dat ik zal die 10.000 peso brengen. Dan zei de man, weet je wat, dat is zeer interessant. Zei ik en mijn vrouw, we stonden van die tijdens morgens op. En we beten God, dat ergens weer entweder 10.000 peso leen. En we wilden zeer naar die 10.000 peso. Ze hadden God gebeten om de leen. En nu zegt hij, nu brengst du mij en juist met 10.000 peso. Ik zei, bloos, dat is wat de Jezus mij aangeeft wat ik zal doen. En hier zijn de 10.000 peso. En de man, die was zo schaftig, ik voerde voet. Maar ik kreeg die zo'n grote zee. En als ik toen was voor, dan dacht ik zo, hier raam, om corridor, zijn mensen wat hier gunstig bewonen, wat veel meer geld hebben als ik. Maar dat God mij gezegd had, dat ik dat zal doorbrengen. Ik voelde me einfach werkelijk geëerd. Ik dank den Heiligen Geest voor wat hij gedaan had, dat hij mij had weergeacht, deze man te brengen en deze zee te krijgen.
Dat geeft einem gerade so eine Troon am Auge, wenn einer an denkt, diese Lied habe je bet, und dort wird dir das angegeven. Gott, sein Geist, der Heilige Geist, schafft op sehr wunderbare Wege, sehr wundervoll schafft dat. En ik zijn het op vele verschiedenste wegen angeworden, waar de Heilige Geest schaffen dat die dat zeer wunderbar schaffen, en wenn wir den gehorchen doen. Dat maakt een ganzer Unterschied. Ik weet dat een zondag, dat dan weer Steve nog einmal hier in de kerk. Maar ik had hier onze morgens een boodschap. En ik Steve wil nu middag 6 we gaan voor een Spanische kerk doen een mensage brengen. Steve wilde gitaar spelen en ik wilde predigen. En ik had me een boodschap gemerkt. Dat weer dezelfde boodschap wat ik hier wil brengen, een levenswasser, en daar in de Spanische kerk. En dan is we daar in de kerk zijn. Steve zei door gezang leiden en doe je de Heilige Geest me aan. Zegt dat die mensage voor levenswasser, dat is goed, dat fehlt deze goed. Die zal wat onder het predigen. En ik vroeg den Geest, wat was die aan wat ik zal predigen? Dat geeft me dat doorkrijg aan. En een leid, het laatste leid, wat hij dat zo'n voor de boodschap, toen kreeg ik een boodschap van de Heilige Geest. En ik predigde daardoor, en ik kon de mensen dat on zijn. En toen kwamen mensen naar mij en zeiden, dit weer krijgt de rijke boodschap wat mij feelde. En dat weer de leiding van de Heilige Geest. En dat heeft dat mij eenmaal gedaan. De Heilige Geest, dat heeft mij eenmaal mijn zaken omgeändert. Wenn ik me had mijn zaken uitgemerkt, de Geest zei te mij, weet je wat, dit is niet de mensage voor deze kerk. En ik had het eenmaal beleefd. En wenn de Geest die een mensage aangeven heeft, dat is een mensage wat de mensen te hoort komen. En dat krijg zo. Die mensen te hoort. Wanneer die zelfs die een opgesteld had, wie een vielleicht gleich te hoort gegaan. En zeer veel dankzien voor dat hij zo stuk meedeel. Ik weet, die Geschichten zijn nog lang niet alle. Dat wordt immer meer gaan. Maar het kost nog een laatste ding, zei te ons. Dat wordt nu afsluiten. We worden nu derg zijn met deze ganze rij en alles wat we gedaan hebben. Dat wordt nu afsluiten. Maar sei ons wellicht nog een ding te laat. Wir können hier bloß ein Ding an, das würde ich gleich te vertalen, wat de Heilige Geest deed op een zeer bijzondere weg. Ik weet niet hoeveel jaar terug dat zijn, en dan ik weer een koektem ook. We deden zaken, we kunnen met Mercado Libre, en dan moesten we de pakkettes naar koektem ook vieren, naar pakketeria. En ik deed in de pakkettes, waar ik vier nu wie ik doe in de pakketeria DHL. Wie ik doe ben. En du weer een lijn, wat de farmie weer, die willen alle pakketten afgeven, en farmie weer een beetje een andere tonte doen. En de Jezus zei te mij, ik wil die tonte huilen. Die tonte, die fehlt Heilung, en ik wil gaan die zoals te huilen. En du manke mensen, en ik wil mir dat niet. Ik zei, no, dat wil ik niet doen. En dan kwam mir dat aan, wenn du die dat niet werkst, dan wirst du niet een Wunder zijn. Wenn du die dat werkst, wirst du von der een Wunder zijn. Dan begrijp ik de früh, ik wist niet van wat de schoenen daar is, wat over de Jezus had mir dat aangegeven. Dan begrijp ik de früh en vertaalde een beetje met hij, dan vroeg ik wat het tijd, dan wist hij mij heen, der had artritis. Der had zijn verkrepelde vingers. En ze zei, had artritis en altijd de heen woi. En ik zei, het lijkt tot de, ik zei, weet je wat, Jezus Christus kon die huilen. Waarlijk, ja, ik zei, die kon die huilen. En zo vertaal ik toen met hij, ik heb de voets wat forschen, wat ik kende van Heilung. En dan den wie bij gekomen, weer deze früh en dan geeft hij pakketten erop. En dan zei ze te mij, ik wil je buiten naar die wachten, ik wil nog meer met die vertalen. En dan geeft ik me een pakketten erop, de früh de wachten buiten, dan ging ik te gaan. En dan vroeg ze, werkelijk, luister, Jezus kon me huilen. Ik zei, ja, en ik geloof ook dat hij dat wel doen. Vroeg kon ik voor die beden. Ja, ik noemde hij heen, der had zijn verkrepelde heen. Dat ik de hier zo tussen mine staat. En ik beet je in de artritis. Ik zei, artritis tot mijn verloren in Jezus Christus die noemen. Die was gehuild in Jezus die noemen. En ze murkte de hand op. Krijgt door. En dan deed de andere ook nog. En dan deed ze step met haar heen. Zei ze, dat had ik al jaren niet kunnen doen. Dat wat ik hier nu kon doen. Zei ze, mijn fight zijn ook zo. Ik zal voor die ook beden. Ik zei mijn doel, ik had er teuer niet gezien, maar ik voelde plus aan de show en ik bed en dan zei ze al, ja, Senor, ja, du. Ik zal al opgeven, nu weer er teuer al beter. En ik had het ervaren, wanneer de Jezus zag, doe dat.
dan passiert een wunder. Verzeker. Wenn der yes sein dat einer dat soll, dan is dat ganz verzeker dat een wunder passieren net. Correct. Wenn wir das selbst schuven und selbst dann der das gleich tun ist, aber wenn der Geist Gottes ihm das anjaft und dann dort was gedaan wird, dann kommt immer was sehr erscheinen dort. Ja, en ik geloof dat is wat de onderscheid merken dat. Wanneer we dit troffen met den Heiligen Geist haben und wir gehorchen den, wir sind obedient ist, dann passieren die Dinge. Dat is zo wonderful. Dankzij Isaac voor al dat vertalen. We kunnen nog meer van die leren. Vielleicht waren wir die besiegt, wenn wir die betrafen, immer noch waren eine Geschichte, Frau. Und dankzij alle für das ist das Verlängerung hier mit uns tut. Und ich weiß, Isaac will haben, dass je alle auch können ein schönes, volles Christenleben haben, wo je den Vater Gott aus dem Leben zu dir führt, wo je Jesus aus dem persönlichen Heiland und wo je den Heiligen Geist aus dem himmlischen Partner in je Leben können mitnehmen zu aller Zeit. Wir wünschen dir ein Sehen von Gott, was wir uns wahr sein. Dankeschön.